De troubadour van Schinveld, Joep Rademakers, zou woensdag 90 jaar zijn geworden. Zijn dochter Brigitte trok de stoute schoenen aan om ter ere van hem enkele initiatieven op te zetten. Een van de initiatieven moet een groot evenement worden voor Schinveld en omstreken. Nou, behalve de dag, de hele omlijste dag, zijn we ook van plan om een biografie te maken. Daar zijn we al mee bezig. Daarbij zijn er verder gevorderde plannen voor een nieuw album met oude opnames en met live interviews, noem maar op. En een kunstwerk komt er in het dorp van pap. Brigitte vormt samen met Jo Reinders en Marten Hurkens de driekoppige formatie van het comité. Ze hebben er alles voor over om de liedjes van Joep niet verder in de vergetelheid te laten raken. Mijn generatie kent die nog, de volgende generatie, mijn zonen kennen de liedjes ook, maar dan huurt het weer op. Wanneer er een evenement is ergens in een tent en dan komt het liedje van Joep langs, de beste shot, dan bleert iedereen dat met, van jong tot oud, maar ze weten dan niet meer van, waar wordt het ook wel van dat liedje en wieso dat. En ja, we vinden het belangrijk dat dat ook behouden blijft. Dat willen we doen tijdens het evenement dat dan volgend jaar hopelijk doorgaat. Door een soort talentenjacht te organiseren, maar dan een beetje op een humoristische manier van iedereen mag een liedje van Joep kiezen en daar zijn eigen versie aan geven. En daar mogen ook jongeren aan meedoen. In 1976 won Joep Rademakers de Jo Erensprijs, een aanmoedigingstrofee om dialect als inspiratie te blijven gebruiken bij het maken van muziek. Als er dan een liedje schreef van, och, doe flinke, grote, kleine, lange, dikke, dunne, smale, brede, uit de wie ze scheven komen, schraggeleer. Dat moest ik bedenken, voor dat in één nummer te zingen. En dat dan ook nog heel veel lui dat met hem zingen. Doe flinke, grote, kleine, lange, dikke, dunne, smale, brede, uit de wie ze scheven komen, schraggeleer. Brave, gouden, stille, schoon, lekkere leven, door de engel. Joep is een woordkunstenaar, zo wie er weinig zin. Hij heeft dus ook liedjes gemaakt waar lui uitdaagt om met te blijven zingen van wie mogelijk dat het ook is. En lui kennen dat van boete. Dat is ongekend eigenlijk. Brigitte vat het doel van alle initiatieven in een paar woorden samen. Het behoud van de Limburgse muziek en in dit geval van de liedjes van Joep Rademakers. Wanneer is het initiatief dan geslaagd? Als we de uitverkochte tent hebben in 1 mei 2022 en dat iedereen zegt van dit moeten we lief doen.